Wat een hondenweer. Hé, Luca? Ja! Hey mensen! Top dat jullie weer kijken en welkom bij deze nieuwe werkplaatsvlog. Kijk eens wie je vandaag is. Hallo, ik ben Bart. Ik kom vandaag even en mijn auto laten zien en even een paar handjes uit de mouwen steken. Dus ja, we gaan er een leuke dag van maken, hoop ik vandaag. Super, ja, dat komt wel goed. Hij heeft een ruige wagen bij, maar daar verklappen we nog niks over. Die komt binnenkort in de, op de woensdag waarschijnlijk. Hè? Dus voor vandaag, ik heb een paar dingetjes in de planning staan die sowieso moeten gebeuren. We gaan natuurlijk volgende week naar het DSP om de motor van de BMP in elkaar te zetten. Maar er zijn nog een paar onderdelen, die moeten we nog van een verfje voorzien. Want die hebben we namelijk nodig dan. Dat ligt namelijk allemaal hier, keurig gestraald. Ja, dat zijn de inlaatspruitstukken. Ja, die moeten natuurlijk eventjes worden opgespoten, want anders zijn ze volgende week niet droog. En die natuurlijk, hè, de uitlaten. Daar heb ik hittebestendige verf voor. Ja, die andere onderdelen zetten we natuurlijk ook gelijk in de grondverf. Dus daar moeten we dadelijk gelijk al mee gaan beginnen. Er zijn nog een paar dingen die moeten gestraald worden overigens ook. Tenminste, die zijn zo goed als klaar. Er zijn een paar kleine hoekjes, geloof ik. Die kunnen trouwens ook nog wel wachten. Deze moeten we een nieuwe bij maken nog, zo eentje. Dus dan moet die ook gespoten worden. Oké. Nou, laat dit nog maar even liggen, trouwens. Ja. Oh, Luca, je bent opeens gepromoveerd tot binnenhondje weer. Ja, dan kan je ook geen ongelijk geven natuurlijk, hè. Ja, dat is vies weer. Ik ga ondertussen even hier een beetje opruimen, een plek maken. Ja, als jij dadelijk wil beginnen met die onderdelen optuigen, ja, dan zetten we ze even bij de kachel. Dan kunnen ze alvast een beetje voorverwarmen. Zet ik mezelf ook even bij de kachel. Ja, het is eigenlijk niet zo'n best weer om te spuiten. Ja, ik heb mijn regenjas aangetrokken, dus dat komt helemaal goed. Ja, super. Dan verder heb ik hier nog iets staan. Dit komt uit het magazijn. Dit heb ik een keer gelast, lang geleden. Dit was eigenlijk bedoeld als een grondbakje voor de Bobcat. Zoals je ziet, er zitten nog geen messen aan. Normaal gesproken bij zo'n grondbak, dan zitten daar van die slijtdelen aan. Dat is een soort van magaanstaal of zo, denk ik. Maar in ieder geval speciaal staal om te zorgen dat het niet meteen wegslijt allemaal. Dat had ik er allemaal nog niet opgezet. Maar ik heb nu een betere bestemming voor dit bakje. We zitten hier nogal veel met heel veel bladeren altijd. En ik schuif die altijd met een heftruck bij elkaar. Dat werkt heel erg goed. Alleen, er is één probleem. Kijk hier. Ja, hier houdt dus de beton op. En dan ligt hier een hele rug met bladeren. En zo is het elke keer. En dat is niet handig. Dan moet ik dan allemaal met de Bobcat wegschuiven. Maar ik kan het eigenlijk niet echt goed opscheppen. Omdat het, de Bobcat grondbakje is niet zo groot. Dus, had ik bedacht om van die bakken een soort blaadjesbak te maken. Daar een heel groot soort korf op te maken. Met bladeren weet je natuurlijk niks. Dus ik kan er heel veel opscheppen met die Bobcat. Alleen dan moeten we wel een hele grote bak hebben. En dat is ook handig, want dan kunnen we hem ook gewoon bij het gras neerzetten. En als we blaadjes van het gras eraf halen, kunnen ze ook daarin. Dat zou wel een groot voordeel zijn. Ik heb namelijk een heleboel stukken gaas liggen van de voormalige champignonkwekerij. Dus daar hebben we van die netten en zo waar dat die champignonstellingen op waren gebouwd. Dus die kunnen we daar mooi voor gebruiken. Oké. Nou, laten we gaan beginnen in plaats van erover te kletsen. Toppie. Oh! Deze niet, hoor. Oh, ja, nee, jongen, ik even moeten zeggen tegen jou, Bart. Ik zal nog eens een keer komen, man. Maar, ja. Nee, dat is de as, de as van de lier. Die hoeft niet. Ja, een nieuwe. Ja, deze wel, hè. Deze gaan we wel doen, allemaal. En hoe komen we naar dit? Oh, gewoon op de lasttafel. Leg hem. Ja, dat ziet er deel al lekker uit. Ah, dat is goed. Dan hecht de verf beter. Word je daar zenuwachtig van, Bart? Nou ja, als je zo op de vingers zit te kijken met die dingen, dan heb ik de kans dat ik het niet helemaal recht laat. Hier, dat is vakkundig. Ja, nou, vakkundig wil ik het ook niet doen, maar doe het best. Ja, dat...
Dat moet even afgeplakt worden, daar worden straks lagers in geperst. En anders dan moeten we die verf daar weer weg gaan schuren. En als een plakbandje plakken is dan sneller gedaan. Ik moet ondertussen even gaan kijken wat ik hier allemaal aan ga lassen. Ik heb van het gaas, ik zat te denken aan bodem, wat ik daar het beste mee kan doen. Dat is een beetje nog een dilemma. Ik heb nog plaatwerk liggen. En als ik dan twee hoeklijnen hier aan de zijkant las, en ik las daar een plaatje tussen, dat zou op zich al goed zijn. Het is natuurlijk wel zo dat dit een behoorlijk zwabbertje wordt. Dus dan moeten we daar toch weer wel iets anders aan lassen. Alternatief is dat ik daar een stuk damwandprofiel van pak uit de container. Dat is ook niet heel zwaar. En dat is natuurlijk door die zettingen wel hartstikke sterk. Dus dat zou dan misschien ook beter zijn. Dat is toch licht en toch sterk. Wat denk jij, Bart? Ja, Ik zou gewoon met die korf doen. Dit is alleen voor een paar blaadjes toch, dat die hier aan de bovenkant niet uitvallen. Als je het gewicht een beetje laag wil houden, dan zou ik daar... Ja, de zijkanten wel met gaas, maar de bodem eigenlijk niet, want dan schuift hij niet zo makkelijk leeg, denk ik. Als je hem dan wil lossen, dan schuift het er niet uit. Nou ja, dan heb je je keuze eigenlijk al gemaakt. Dan moet het gewoon damwand worden. Ja, maar het is ofwel damwand, maar ik kan natuurlijk ook een plaat pakken en hier hoeklijnen een paar inlassen. Hè. Dat kan ook, dan word je ook wel sterk. Dat is natuurlijk ook niet zo zwaar. Ik kan natuurlijk ook meerdere hoeklijnen. Ik kan natuurlijk hier in het midden ook gewoon een paar hoeklijntjes doen. En dan die met de punt omhoog leggen zo. Dat is natuurlijk ook wel goed. En ook snel gemaakt. Ik ga even kijken wat ik heb qua plaatwerk. Ja. Voor mij is dat niet breed genoeg. Eens even kijken wat we daar nog hebben. Dit zijn die damwandplaatjes. Oh hé, dit is misschien wel een mooie trouwens. Die is te smal, maar deze zou wel kunnen. Ja, dat is goed. Nee, dit is het gaas, dat kan voor de zijkant eventueel. Oh Luca, je bent er helemaal blij mee. Ja! Maar dit wordt de bodem voor onze bak. Kijk, dit is natuurlijk hartstikke sterk. Dat is een stukje containerwand. Die kunnen jullie natuurlijk kennen van de bar. Hè? Die heb ik daar ook van gemaakt. Kortenstaal trouwens. Dat is wel super materiaal. Dat kan gewoon beschadigen. Dat kan roesten. Maar dat rolt niet weg. Dus dat is een goede zaak. Hij is alleen maar veel te groot. Moeten we een paar stukken afhalen. En dan kunnen we eraan gaan lassen dadelijk. Ja, dat vind je leuk hoor. Pak de wezen, pak de wezen. Ja, hoe lang moet die worden, hè, die bak? Een metertje eraan zo. Dat is wel een aardige kuip.
Hey, de bodemplaat is bijna klaar volgens mij, hè? Die is als het goed is, de juiste mate. We moeten er even in leggen. Misschien heb hier en daar een millimetertje te veel op laten zitten. Maar ik kom vanzelf achter. Kun je zo even passen, denk ik, hè? Ja, nee, dat meteen. Moet er dadelijk een beetje de verf wegsluiten. Ja, maar laat me even passen. Ja? Passen, man. Oh, wat is dat voor een maatje hier? Nou, joh. Ja. Je zou bijna denken dat die... dat de voorkennis hadden bij het opmeten. Maar zo is het aardig. Zo heb je die opstaande randjes ook. Dat is perfect toch? Is het gelukt zo? Nee, ik denk het wel. Mooi. Maar jij wou nog een stuk naar voren leggen ook. Ja. Zo is het. Maak nog wel iets verder zelfs. Kijk, en dan kan een mes, dan kan hier straks gewoon zo tegenaan. Ja, dat je hem hieronder gewoon gelijk legt, dat je hem hier afleggen. Ja, precies. Oh, dan moet je even kijken, want deze is een beetje scheef daar. Maar deze is volgens mij rechter. Moeten we vandaan. Ja, precies. Dan leggen we die naar voren, want dan kan die daar koud tegen. En daar maakt het zoveel uit. Want hier werken we hem gewoon naar beneden. Eventueel slijpen we hem wat in en slaan we die hoeken naar beneden, dat we die af kunnen lassen daar. Alright. Dan moet die zo komen. Ja, dat is perfect. En deze, kijk maar. Volgens mij een stukje rechter natuurlijk nog. Ja, dat komt goed. Ja. Kijk, dan werken we dat zo vast. Als alleen een beetje bladeren, dan is het zo genoeg kwadraten voor zo. Ja, sowieso. Er mogen best hier en daar wat kiertjes tussen zitten ook. Dat maakt niet uit. Hier kunnen we een hoeklijntje inzetten. Ja, precies. Gewoon een hoekje onderlangs. Ja, dan moeten we even kijken dat het hoeklijntje hier tegenaan rust. En dat de onderkant van het hoeklijntje gelijk ligt met deze onderkant eigenlijk. Ja. Want anders dan ligt dat mes nooit op de grond. Ja, als je wat hogere hoeklijn doet, kun je hier ook weer, kun je tegen dat hoeklijntje ook weer dat gaas aanlassen. Inderdaad. Ah, dat komt goed. Appeltje, eitje, kat en bak niet. Ja, deze een beetje schoon slijpen denk ik. Met een afbraamschijfje en dan las je hem daar gelijk erin. En dan misschien moeten we hier die happen aan deze kant ook al even slijpen. Of zouden we hier een strip inlassen, zo schuin. Een driehoekje kan natuurlijk ook. Dat is handig. Ja, plat slaan. Dat is hetzelfde idee als aan die kant doen, toch? Nee, dan wordt hij wel zwaar. De onderkantje is bijna klaar. Een paar stukjes aflassen en zo, dadelijk een paar platen inmaken. Maar Bart, jij was ondertussen al bezig met die rekken te slijpen voor de zijkant. En er moet ook nog iets van een framepje hierachter komen. Maar we zijn niet helemaal zeker met de instap. Want je moet natuurlijk over de laadbak heen klimmen om in de bobcat te stappen. Dus daarom is het wel handig om de machine gewoon eens even erbij te pakken. Dan hangen we die bakker aan en dan kunnen we meteen even kijken hoeveel dat in de weg zou zitten. Kijk, het makkelijkste is natuurlijk om gewoon een kokertje te zagen. Wat we hier gewoon opzetten, zo recht omhoog. Kan het meeste in en dat is makkelijker maken. Maar ik kan me ook voorstellen dat het dan misschien best wel in de weg zit om erin en eruit te klimmen. En dan zou je misschien iets beter naar voren toe kunnen zitten. Dus daarvoor gaan we even de machine erbij halen, dan kunnen we dat testen.
zien? Oh, ja, dat ja, wel. Ja, dat is maar. Oh ja, zo is het goed. Ja. Ja. Ja, nu zit het wel. Ja. Kijk. Dat is goed zo. Nou, hij blijft al hangen. Gelijk testen. Dat is tweeën, die nog gedaan. Ja, dan breekt hij misschien wel. Ja, dat, ja. Hij zit natuurlijk echt maar daar met een paar kleine lasjes ja, vast. Ja, daar aan die kant ook. Maar hier heb je hem ook aan die... Ja, die dit is wel sterk hoor. Net een, alleen deed hij al goed, hier. Voilà. Oké, okay, laten we die bovenkanten dan maken. Nou, doe eens gek, maak een hek. Wow, daar kunnen veel blaadjes in dadelijk. Kijk, sorry. Hier moet hij zo een beetje komen. Ja, ik kan er ook in staan. Doe ik even alsof ik een blad ben. Hallo, ja. Ik ben een blad. Kijk, zo. En dan moeten we hier dus even kijken. Maar op zich lukt het wel met instappen. Als je hem ja, iets, schuin, iets schuin naar voren zet. Ja, want hij staat nu achterover. Hè. Normaal gesproken ligt hij natuurlijk daar plat ja, op de grond. Als je gewoon een hoekje van, ja, ik denk... Ja, maar ik denk dat ik hier nog wel tussendoor pas nu. Ja, hier, ik niet meer, jij wel. Het is natuurlijk wel zo dat we straks, als we hier die koker opzetten, dan kun je niet meer op dat randje staan. Maar ja goed, je kan wel gewoon zo eroverheen stappen hier en dan hier opstappen langs ja, de zijkant. Of als je kokertje hier doet, iets naar voren toe, zeg maar, een beetje deze lijn, totdat je hem hier uit kan zo. Ja, dat we de koker in de bak zetten in plaats van op de bak. Dat zou ook dan net onder die rand, dan kan je hier je voet nog wel neerzetten. Ja, dat scheelt wel natuurlijk, dan kun je daar wel steunen, dat is wel prettiger. Zet je goed het kokertje in de bak, ja. Dat is misschien gek. Dat is denk ik een goed idee. En dan kan het andere gaasding kan dan op het randje staan, of net er binnenin vallen. Er binnenin, dan kunnen we dat tegen die omgezette kant lassen. Toppie. Oké, okay, laten we het zo maken ja, dan. Ja, niks maar doen. Goed idee. De hoekjes even omgetimmerd. Had op die kant eigenlijk ook goed geweest al op die manier. Nou ja, zo is het ook wel goed. Ja, aan deze kant en dan begint de korf al ergens op te lijken, of nee? Zeker weten, ja. Hier dan een hoekje. Kijk die dan oude? Ja, dat is een dikke Limburg houtje. Zo, even kijken. Ja, zoiets. En dan daar nog eentje bovenover en dan een hekje erachter. Perfect. Niks meer doen. Ik kom eraan, maar las het vast. Ja, las hem even vast. Je moet 29,1. Ja, hier is de buitenkant. Deze nog even op de goede ruimte zetten. 29,1, zoals ze dat in Duitsland zeggen. Zo dan, moet het zijn. Ja. Kijk, alsof hij ervoor gemaakt is, Milo. Ziet goed uit. Yes. En u de eer om af te wassen. Wauw, dan ga ik hem gauw inbakken. Ja, doe dat maar eens even. Zal ik de camera even pakken? Dan, geef deze aan jou. Ja, dat doe maar eens. Doe ik wel even mijn handschoen uit. Dan zit hij daar onder de koelvloeistof. Wauw. Zo. Perfect, dadelijk nog even een paar schoortjes maken en dan kunnen we dat gaas nog wat op maat slijpen. En dan is hij best ver klaar eigenlijk. We hebben net even een rondje gereden hoor. Oh, kijk daar. Even reclame voor jouw Instagram, ja, hè? Ja, voor de Insta. Ja, zeker. Pakken. Dit is alvast even een sneak preview natuurlijk, want we gaan nog heel even iets in de werkplaats doen. We hebben net natuurlijk een auto review opgenomen en die komt binnenkort online. Maar je kunt alvast eventjes Bart zijn Instagram checken om te zien wat voor wagen dat precies is natuurlijk, hè? Ja, dan zien ze meteen wat dit.
Oh ja, we waren dit hok aan het maken. Dat was het. Ja, hondenhok, of wat moest het ook worden? Ja, dan moeten we hier nog een stuk gaas in zetten. Dat kan Luca erin. Zo'n bench. Ja, dat is handig. Een verplaatsbare bench. Dat is handig. Je kunt hem gewoon opscheppen en dan gewoon binnenzetten zo. En dat is ook fijn, want daar zit dan een aanpik voor de bobcat aan. Dus als ze daar allemaal in gekakt heeft en zo, dan kun je gewoon... Dan kun je eventjes het ding opscheppen, ga je naar achteren en dan kun je zo een beetje zo schudden zo. En dan valt alles eraf. Maar dan valt de hond er niet uit. Ja, pas maar op, Luca. Je hebt het gehoord, hè. Oeh, wil je vast even passen? Ik denk dat een heleboel mensen dat niet kunnen waarderen. Nee, nee. Laten we toch maar verder gaan met dit blaadjesplan. Dus laten we gauw die paar schoortjes nog maken dan. Ja, laten we dat inderdaad even doen. Ja, zal ik dat hekje even zagen daar aan de achterkant? Ja, super. En dan... Hekje. Very nice. Ja, zo ziet het er wel aardig uit, hè. Die ja, echt gewoon goed, toch? Ja, die moeten er nog even af, ja. Ja, ik moet die nog eraan zetten. Maar die moet even passen. Dat kan we even doen, dan kunnen we hem afwerken. Ja, dan schrijf ik hem daar ook door. En dan is hij voor vandaag helemaal klaar. Moet je morgen weer schilderen, jongen. Ja, inderdaad. Ja. Dit hadden we klaargehangen om te schilderen. Alleen zover zijn we niet gekomen. Ik moet er nu nog iets aan lassen, trouwens. Daarvoor hadden deze straat, die lassen zijn afgebroken. Dat is van die bumpstops voor de PP. Bumpstop. Daar komt de drager aan tegenaan als je aan het eind van zijn veerweg is. Oh, oké. Okay. Zo, hey. Moet dat hem zijn, hè? Hij is eigenlijk klaar. Ja, in principe wel. Een rekje straf. En mooi likje verf en schuiven maar, zou ik zeggen. Schuiven maar, ja, inderdaad. Ja, ik wilde hem eigenlijk nog gauw even testen eigenlijk, maar het is echt gewoon kei donker. En mijn lampen die doen het nog niet, die moet ik ook nog maken. Ja, die erop zitten, die staan ook op de lijst van te repareren dingen. Ja. Nou, hij is eigenlijk wel mooi uniform met de rest van het ding, hè? Kijk hier. Ja, een beetje roestig. Ja, en ook zo, die cabine is ook zo met van die gaasdingen. Industrieel noemde ik dat dan. Ja, dat ziet er goed uit zo. Dit is, is wel degelijk. Hier ook een degelijk print aan de zijkant. Extra dikke strip aan de onderkant, zodat hij niet meteen doorslijt. Ja, dit geprofileerde plaat, dat het sterk is, maar toch niet te zwaar. Gaas, zodat het ook vooral niet te zwaar is en ook wel handig, want daar kun je er natuurlijk ook doorheen kijken als hij dan nog niet gelijk vol blad zit. Enige dingetje is natuurlijk wel dat we daar een scherp randje hebben waar dat rotzooi achter blijft liggen, dus die, ja, dat schuift het niet zo lekker uit. Aan die kant valt het wel mee, daar heb ik hem plat geslagen en afgelast, dus dat zal daar wel goed zijn. Ja, daar zijn nog een paar stukken die zijn nog niet afgelast. Die kieren zijn, moet ik eigenlijk iets inleggen, daar. Kun je het goed diklasten, nee? Ja, dat kan. Dan kun je het beter iets inleggen. Maar hier is hij ook nog niet afgelast, heel die zijkant hier nog niet. Die is alleen maar een beetje gehecht. Oh. Dus, ja. Ja, dan is het een aardig bakkie geworden zo. Ja. Dus, ja, mooi toch? Ja, nee, zeker. Dus volgend jaar de optocht, ik kan het meedoen. Ja, inderdaad, kun je erin staan. Zwaaien naar mensen. Nou, het ding is wel, dit is wel goed. Dit was wel iets wat al lang een keer gemaakt moest worden. En nou kan ik eindelijk die blaadjes wegscheppen. En dan blijft niet als een hinderlijke rug in het pad liggen daar. Je kunt het ergens in het bos wegkiepen. Dat is beter. Ja.
Ja, mooi man. Wauw, wat een bak. Ja, dat ziet er goed uit, hè. Lekker geknutsel en ja, lekker schuiven nu, hè. Ja, het is jammer dat het donker is, anders hadden we nog even kunnen testen. Maar ja, ja, vertrouw erop dat het goed komt. Ja, de verleiding is groot om het toch nog even gauw te testen. Alleen in het donker, ja, je zult net zien dat je dan net ergens tegenaan rijdt of zo. Dat is dan weer jammer. En ja, je wilt natuurlijk ook filmen, en dat gaat ook al niet zo best in het donker. Dus dan moet gewoon even wachten tot het licht is. Misschien dat ik dat morgen vroeg wel gauw nog even doe en dan film. En dan ook toch nog in deze video toevoegen. Het is vandaag morgen, laten we het meteen gaan testen. Nou, hey, die werkt eigenlijk hartstikke goed. Ik moet zeggen dat de afmetingen van de bak, die zijn echt perfect goed voor de machine. Er zat op een gegeven moment best veel blad in, wat ook nog nat was en ook zand erbij. En toen was hij eigenlijk mooi in balans, hè. Toen steunde hij mooi de voorste wieltjes. Hij viel nog niet voorover, dus dat was goed. Enige ding wat wel is, is als je hem op het zand gebruikt om hem om gewoon blaadjes in de bak te schuiven. Ja, door de wigvorm van het mes. Trekt hij zichzelf nogal makkelijk in de grond. Maar dat kan misschien ook wel zijn omdat ik de bak niet vlak genoeg op de grond had gelegd. En een beetje voorover had zitten. Toen schepte ik nogal veel zand op naar mijn zin. Maar
Ik denk dat in de meeste gevallen dat we hem toch ook wel gewoon met riek vullen. Want dan werken we met een bladblazer en zo blazen we alles op een hoop. En dan kun je delen misschien wel inscheppen, maar ja, op het gazon is dat niet te adviseren. Dus dan kan ik hem gewoon erbij rijden en kun je hem vol scheppen. Dat scheelt echt 1000 keer op en neer rijden met een kruiwagen. Ideaal! Oké, terug naar gisteren! Perfect goed gelukt, joh. Ja, nee, zeker. Het ziet er goed uit. Ik zou zeggen, Bart, hartstikke bedankt voor jouw hulp vandaag. Ja, graag gedaan. En we zien jou binnenkort natuurlijk nog een keer in de autoreview met jouw camper. Zeker, zeker. Ja, mooi man. Ja. Super. Hey, mensen, jullie allemaal hartstikke bedankt voor het kijken in deze video. En tot de volgende.